In Drenthe zullen tot in ieder geval 1 juni geen grote evenementen plaatsvinden. De 12 burgemeesters uit de provincie besloten daar gezamenlijk toe vanwege het te hoge aantal coronabesmettingen, bevestigt de veiligheidsregio Drenthe. Verschillende carnavalsoptochten, paasvuren en schaatstochten zullen daarom niet doorgaan. Met het standpunt willen de burgemeesters vooral duidelijkheid geven aan de organisatoren. We hebben nog veel te veel besmettingen, zegt voorzitter van de veiligheidsregio Marco Oud. Daar komt bij dat lang nog niet iedereen voor de zomer is gevaccineerd en het verloop van de Britse variant van het virus onvoorspelbaar is. Dat maakt dat het gewoon niet realistisch is dat er al voor juni evenementen kunnen plaatsvinden. Tekst gaat verder onder advertentie. Oud roept organisatoren op tijdig contact met de veiligheidsregio op te nemen als ze een datum na 1 juni in gedachten hebben om het evenement naartoe te verplaatsen. We weten niet wat er na de zomer mogelijk is, maar we willen met elkaar goede afspraken maken en ook zorgen voor spreiding van evenementen in onze provincie. Wel hebben de burgemeesters hun ja-woord gegeven voor de opening van natuurreisbanen bij eventuele vorst. Voorwaarde is dat er maximaal 125 schaatsers per reisbaan worden toegestaan. Voor de organisatie van toertochten op natuurreis worden geen ontheffingen verleend. Buzzelets Blok ADS.